van deze kant op. Maar een Jankat, dus. Wow. Nou, dat is best wel cool. Ja, vast niet, ook vast niet van internet gehaald. Nee, sowieso niet. Ik heb dat wel een meme zelf bedacht van. Echt wel. Sowieso. Heel de Jankat is door jou gemaakt. Jongens, jullie moeten even naar Jan.kat. Ja, cool. Links staat wel in de beschrijving. Of niet? Echt wel. Deze huizen negeren we even, want ze zijn lelijk. Oh! Oh! Ik bedoel lelijk. Oh, yes, zei het weer. Potfun. Potver. Oké. Ik krijg dat fucking veel werk straks. Echt, hè? Oké. Doe ik het van. Ga je naar boven? Ja, we gaan wel naar boven. Wat is dit? De fuck ben jij? Ik ben hier naar boven. Wow. Ja, helemaal naar boven. Wow. Oh, daar. Oh, dit is die parkeerplaats. Ja. Dat we gewoon moeten asfalteren. Ja. Ja, oké. Okay. Maar we hebben nu even geen world edit, dus dat kan niet. Oké. Okay. Waar ben jij? Waar de fuck ben jij? Ik ben al op de parkeerplaats, je moet ook even komen. Oké, okay. Kom maar dan. Sprinten. Oh, honger. Heb jij nog eten? Oh, is het eigenlijk een plein? Oh. Met een muur eromheen. Met een muur. Dit, ja, is gewoon, dit is gewoon de parkeerplaats. Aan de parkeerplaats. Asfalteren met die hap. Parkeerplaats met een diamant en shit. Pakken maken erop. Auto's kunnen hier parkeren. Meer economische dingen. Ja, want dat hele idee kwam omdat de gemeente Leeuwarden dat altijd doet, hè? Dus wel even onthouden waarom we dit zeggen. Eigenlijk, oké. Nee, niet alleen de gemeente Leeuwarden. Elke gemeente. Tuurlijk. In de hele wereld. Kan je mij wat voedsel geven? Sure I can. You're welcome. Ik heb er nog één. Af. Oké. Meer. Ik heb meer nodig. Nee, fuck jou. Dit is een kamer van niet weten. Spleverina. Oh. Ik dacht dat het spleverina was. Oh, dat kan ik er wel mee van maken. Dat is wel een goeie eigenlijk. Dank je, Boyd. Ah, shit. Een fucking intelligent. Fuck jou. Dank je. Hoe fuck is er mis van mij? Oké, waar gaan we naartoe? Gaan we hier naartoe? Hier, dit is wel cool. Nee, we gaan weer omhoog. Fuck ja. Dit is wel cool. Wow, een zandbak. The fuck? Dit is een zandbakhuis. Je kunt een kleine kinderen. Pelen! Is dit wel zand? Zandstenen. Oh. Oh shit, ik heb het gebroken. Nou ja. Shit! Is het waardeloos? Ze spelen met in de zandbak. Weet je? Spelen met jouw dingen. Ja, jullie hebben het liedje gezien, hè? Ja. Er komt een goeie aan. Links staat in de beschrijving. Nee, links staat in de aanbevolen video's. Oh ja. En op ons kanaal. Oké, waar gaan we naartoe? Ga sprinten. Hierheen. Oké. Okay. Oh, the fuck. Kom eraan. Pas op, wow. Hè? Holy shit. Is dit nieuw? Ja, deze heb ik vandaag gemaakt. Ik dacht vlak voordat we gaan filmen nog even iets erbij. Leuke brug erbij. Wauw. Hij is wel zo vet. Dankjewel. Alleen, er zijn daar wel gewoon lampjes, maar die lampjes vind je niet terug gewoon langs de weg, zeg maar. Langs het pad. Ja, nou dat is bij de meeste stukken wel zo, maar hier nog even niet, omdat ik er gewoon nog niet aan toe ben gekomen. Oké. Deze fucking keer. Misschien komt er ooit een keer een link in de beschrijving. Weet je? Misschien ook wel. Misschien. Maar wat eigenlijk? Van deze map. Oh ja, ja. Want dat is wat jij zei. Ja, dat is wat ik zei. Dat die ooit eens een keer online wordt gepubliceerd. Wauw. Nou, volgens mij hebben we het meeste wel gezien eigenlijk. Oké. Okay. Maar er zijn vast wel wat dingen. Oké. Okay. Like... like wat? Vast nog wel dingen. Like what? Ah, goed. Er zijn wel wat kleine dingetjes, maar jullie hebben het merendeel nu al gezien, denk ik. Dus like voor al Hedgeworth's werk, want ik denk dat hij wel een half jaar mee bezig is. Ja, nee, niet fulltime natuurlijk, maar... Nee, oké. Okay. Maar dan komt hij wel eens op school met zijn laptopje en dan gaat hij even op school lekker no life. Weet je, dat doen we allemaal wel eens. School is totaal onbelangrijk. Denk dan nou aan school. Kom op, zeg. En nog iets. Iets dat ik persoonlijk wel redelijk belangrijk vind. We hebben dus nu gewoon een contest gaande.
Ja. Die sluiten we iets van zaterdag af. En ik heb echt nog geen, of bijna geen originele comments gezien. Het enige wat jullie zeggen, ja, nou, ik wil hem voor een vriend en mijn ouders die willen niet de creditcard afstaan. Wat wij bedoelden wat jullie gaan doen, is echt gewoon een motherfucking goede reden bedenken. En je mag best een fantasie gebruiken. Het hoeft niet waarheidsgetrouw te zijn. Precies. Je bedenkt gewoon echt iets goeds en je gaat niet naar... Ja, nou, mijn creditcard is slecht. The fuck, man. Denk je dat je daarmee kan winnen? The fuck is er mis met jou? Ja, ja, ja. Dus bedenk iets creatiefs. Gebruik gewoon je fantasie, weet ik. Jullie zijn creatief genoeg, denk ik. Ja. Dus, ja. Zaterdag eindigt hij, dus jullie kunnen altijd nog een keer meedoen. En als er niks leuks tussen zit, dan moeten we hem toch verloten. Nee. Dan verlengen we de contest gewoon. Gaan we door gewoon totdat we echt iets leuks vinden. Nee. Jawel. Ik wil gewoon iets waar ik hard op moet lachen. We verloten hem. Nee, ja, uit je back gewoon. Nee, we verloten hem. Nee, ja, uit je back. Anders, nou goed. Ik hou mijn back, maar we verloten hem. Nee. Nee, Boyd. Gewoon niet. Oké? Jawel. Naar je kamer. Oh man. Nou, oké, like en subscribe en... Doe een favoriete. Ja. En volg... Doe de truffle shuffle. Precies. En win de contest. Win de contest. Ja, en like, subscribe... Wat? The fuck? Win de contest en like, subscribe, voeg hem toe in je favorieten en... vraag gewoon naar je ouders of mij... Ik heb een lichtblauw hemd. Wauw. De fuck. Ziet echt zo lelijk uit in dit expect. Maar like, subscribe, voeg toe. Volg ons op Twitter trouwens. Dat is wel leuk. Stuur ons foto's van je zusje. Ja. volg Just Rockets op Twitter. Links staat in de beschrijving. Jullie zullen waarschijnlijk de weg kwijt zijn. En al die links die in de beschrijving staan. Dus volg ons fucking op Twitter. Want wij sturen altijd vette dingen op Twitter. Dat echt vet. Echt super vet. Eigenlijk ben echt ik alleen vetter. Degene die op Twitter zit. Maar... Ja, ik wist niet eens dat we Twitter hadden. Oh, precies. Nou ja, ik wist het wel, maar... Nou ja. En, ik wist het ook weer niet. Voor de mensen die dachten dat er een 1.8 server van ons zouden komen. De sponsor die we hadden, die heeft nu een beetje problemen met rechtszaken en shit. Want hij is zwaar genaaid door een bedrijf. Door een 14-jarig jongetje. Door een bedrijf. Van een 14-jarig jongetje. Is belangrijk om te weten natuurlijk. Ja, een beetje roddelen kan nooit kwaad, hè? Dus de naam van het bedrijf zullen we niet noemen, want dat mag niet. Maar dus de 1.8 server die komt of later of gewoon helemaal niet. Of weet ik veel, die komt misschien. Maar die komt nu in ieder geval nog niet. Dus ja, dit is het einde van de video. Subscribe, hè? Als je dit de eerste keer is dat je ons kijkt. We maken nog veel vettere video's dan lezen. Coole dingen. Ja, en ja. Matthijs gaat nog een keer een nummertje schrijven. Sowieso. Precies. Oh, ik heb ook een stukje elektrische gitaar dat niet helemaal goed gaat. Dat kan je hier wel even achteraan plakken. Ja, oké. Okay. Ja, ik kon hier dan nog een stukje elektrische gitaar. Dit was het einde van de video. Het gaat niet helemaal goed. Precies. Dat je het even weet. Even kijken.